je kunt lekker onder de Rodebrug door en tot die brug zwemmen en weer terug. En als je snel genoeg bent, dan doe je twee keer. Maar het is nu 7:15. Dus nou, ik denk dat we zo 9:50 beginnen. Graag allemaal 9:50 dan weer terug. Hè. Woensdagavond werd er weer getraind in de Nieuwe Haven voor de City Swim. Onder de toeschouwers was Ton Seurensen aanwezig. Hij is de ex-schoonvader van de vorig jaar verdronken City Swim deelnemer Patrick Kapitein. Ik ben daar dus de vader van de twee kleinkinderen. Die is onder water gegaan en die heeft het niet overleefd vorig jaar. Dus mijn twee kleinkinderen doen dit jaar gewoon mee om toch vader te herdenken. En weer een gift te doen voor het hele evenement. Ja, het is voor kanker, maar het is wat er nu natuurlijk vorig jaar gebeurd is dat... Had eigenlijk op iedere plek overal kunnen gebeuren. Ja. Verkeerde tijd, verkeerde plaats. Ja, ja we kennen al die regels. Het is gebeurd voor de organisatie, jammer genoeg tijdens het evenement. De organisatie heeft er toen ook alles aan gedaan om hem toch nog te reanimeren, in leven te houden. Het had overal kunnen gebeuren. Maar voor de kinderen heeft het natuurlijk wel een impact dat het tijdens dit evenement is gebeurd. Die gaan met de vader zwemmen, hun komen eruit en de vader komt niet meer terug. Ook aanstaande woensdag kan er weer getraind worden. RTV Dordrecht zal uitgebreid verslag doen van de City Swim die op 31 augustus gaat plaatsvinden. Ik heb het alle jaren gehaald, dus ik zal het nou ook halen. Ja, heel goed.